Hallo en hartelijk welkom. Fijn dat u weer kijkt. Ja, vliegen met een drone, hoe leuk kan dat zijn? En u bent van ons gewend dat we regelmatig shots van de drone gebruiken in onze video's. En dat blijven we ook gewoon doen. Maar hoe zit het eigenlijk? Heb je rekening te houden met regels? En hoe zit het nou met alle landen van Europa? Een tijdje geleden heb ik u in een video alles verteld dat er nieuwe Europese regels zouden komen. En inmiddels is het zover. Die nieuwe Europese regels die zijn ingegaan op 31 december 2020. En iedere bestuurder van een dronepiloot, heeft met die regels te maken. Wat die regels inhouden, dat ga ik u allemaal haarfijn uitleggen. En dat ga ik in de studio doen. Maar ik ga eerst nog even een stukje vliegen, want het is hartstikke mooi weer vandaag. Veel plezier bij het kijken. Ik ben inmiddels terug in de studio en ik ga dus vertellen wat de nieuwe Europese drone-regelgeving inhoudt en wat dat betekent voor het vliegen met een drone. De nieuwe regels zijn op 31 december 2020 ingegaan, dus iedere dronepiloot heeft er vanaf nu mee te maken. In de nieuwe regels wordt er geen onderscheid meer gemaakt tussen hobbyvliegers en professionele dronepiloten. In plaats daarvan zijn er 3 categorieën in het leven geroepen. Namelijk de open categorie, de specific categorie en de certified categorie. Uitgangspunt hierbij is niet langer wie er vliegt, maar van het risico dat uitgaat van een vlucht. Het merendeel van de recreatieve dronepiloten, zoals wij, zal terecht gaan komen in de open categorie. En deze is weer onderverdeeld in 3 risico-subcategorieën. A1, A2 en A3. Wie buiten de beperkingen van deze subcategorieën wil vliegen, die komt automatisch terecht in de specific categorie of zelfs de certified categorie. Maar die laten we in deze video buiten beschouwing, omdat dat echt bedoeld is voor de zwaardere drones en de beroepspiloten. Belangrijk, vanaf 1 januari 2023 krijgen alle nieuwe drones die je kant-en-klaar koopt een nieuw soort CE productlabel met de aanduiding C0 tot en met C4. En dit label helpt je om te bepalen in welke categorie je terechtkomt en welk examen of examens je daarvoor moet doen. Let wel, nog geen van de drones die nu worden verkocht hebben al zo'n CE-label. Voor bestaande drones gaat een overgangsregeling van 2 jaar gelden. Dat is dus tot en met 31 december 2022. In de open categorie zijn er dus 3 subcategorieën en die ga ik nu aan u uitleggen. Ten eerste de open subcategorie A1. Hiermee mag je boven mensen vliegen. Dronevluchten die uitgevoerd worden in subcategorie A1 mogen alleen worden uitgevoerd met drones die zeer weinig risico opleveren voor mensen op de grond. Bijvoorbeeld omdat ze heel licht zijn of dusdanig geconstrueerd zijn dat het risico op letsel minimaal is in geval van een crash. Vliegen boven mensenmenigte is echter nooit toegestaan. In bijna alle gevallen moet de dronepiloot zich registreren. Alleen als uw drone geen camera heeft en minder dan 250 gram weegt, dan hoeft dit niet. Dat zijn de zogenaamde speelgoeddrones. Een voorbeeld, de DJI Mavic Mini, die weegt 249 gram. Daarvoor hoeft u geen examen te doen, maar omdat hij een camera aan boord heeft, moet u zich wel als piloot registreren. En dat registreren, dat moet u doen bij de Rijksdienst van het Wegverkeer, de RDW. En er zijn ook kosten aan verbonden. Op dit moment is de verwachting dat de registratie €21 gaat kosten. U ontvangt hierna een registratienummer en dat nummer moet ook op de drone worden aangebracht. Bijvoorbeeld in de vorm van een brandplaatje, een sticker of een zogenaamde dogtag. Dit nummer zal vanaf 1 januari 2023 uitgezonden moeten worden door de nieuwe drones, zodat handhavers op afstand kunnen zien van wie een bepaalde drone is. Dat is dus met uitzondering van de huidige drones die deze functionaliteit natuurlijk nog niet hebben. Bij drones boven de 250 gram moet je naast registratie bij de RDW ook een online theoriecursus en examen doorlopen. Drones met een CE-label, waarmee in deze categorie gevlogen wordt, die mogen maximaal 900 gram wegen. Of 500 gram voor de bestaande drones die nog geen CE-label hebben. De volgende subcategorie is de open subcategorie A2. Hiermee mag je in de buurt van mensen vliegen en dus niet boven mensen. De A2-subcategorie is bedoeld voor drones met een maximaal gewicht van 4 kilogram en die aan een aantal technische standaarden voldoen. Voor de huidige drones zonder dat CE-label is het maximaal 2 kilo. Je moet minimaal 30 meter afstand horizontaal aanhouden ten opzichte van mensen op de grond. En bij gebruik van de huidige drones is dit 50 meter.
Toekomstig verkochte drones die beschikken over een slow speed mode, die mogen mensen tot op 5 meter naderen in deze subcategorie. In alle gevallen moet de operator, de dronepiloot dus, zich ook hier weer registreren. En naast de verplichte online opleiding plus het examen moet je ook nog een aanvullend examen doorlopen. Ook moet je verklaren dat je enige praktijkervaring hebt opgedaan, maar dat wordt verder niet getoetst. Je mag deze verklaring trouwens zelf opstellen. En als laatste is er de open subcategorie A3, ver weg van mensen vliegen. Deze categorie die is bedoeld voor de zwaardere drones, bijvoorbeeld zelfbouwdrones tot 25 kilo of modelvliegers en FPV-racers. Je moet minimaal 150 meter horizontaal afstand houden van mensen en bebouwing. Belangrijk weer, na 1 januari 2023 vallen alle drones die geen C0 tot en met C4 CE-label hebben in deze categorie. Dat weer uitgezonderd met de drones kleiner dan 250 gram, die blijven in subcategorie A1. Dus ook alle drones die nu nog in gebruik zijn en geen CE-label hebben. Registratie van de piloot is ook in deze subcategorie weer verplicht en ook hier is een online examen verplicht. Samengevat betekent het dat u zonder registratie en EU-dronebewijs alleen nog kunt vliegen met een drone die lichter is dan 250 gram en zonder camera. Vanaf 250 gram moet u zich altijd registreren en 1 of meerdere examens succesvol afleggen. Dat is afhankelijk van de categorie waarin de drone valt. Nadat u geslaagd bent voor het examen kunt u bij de RDW het Europese dronebewijs aanvragen. De kosten hiervoor zijn €10 en het bewijs is 5 jaar geldig in alle EU-landen. Als u toch gaat vliegen terwijl u geen EU-dronebewijs en registratie heeft, dan bent u dus vanaf nu strafbaar. U riskeert een boete en in geval van schade of letsel veroorzaakt door uw drone, dan is het maar zeer de vraag of de WA-verzekering uitkeert. Ik vergelijk het maar even met rijden in een camper zonder rijbewijs en zonder kenteken. Ik raad iedereen dan ook met klem aan om te zorgen voor de juiste documenten en registratie voordat u met een drone de lucht in gaat. U kunt er veel ellende mee voorkomen. Ik wil u niet bang maken, maar onderschat het alstublieft niet. Ik ben inmiddels al druk aan het studeren voor het Europese dronebewijs om te mogen vliegen in de subcategorieën A1, A2 en A3. En daarmee mag ik dan met mijn huidige drone, de DJI Mavic 2 Pro, en die weegt 970 gram, vliegen in alle 3 de subcategorieën. Vanaf 1 januari 2023 mag ik met deze drone dan helaas alleen maar in de open subcategorie 3 vliegen. En dat betekent minimaal 150 meter afstand van mensen, bebouwing, industrie en recreatiegebieden. Gelukkig maken wij veel natuurbeelden en zijn er niet vaak mensen te zien op onze beelden. Ik volg mijn opleiding aan de Dutch Drone Academy en dat gaat geheel online, inclusief de examens. En die examens kan ik ook doen via die Dutch Drone Academy. Als ik straks dus klaar ben, dan heb ik 2 examens afgelegd, mijzelf als piloot geregistreerd en een EU-dronebewijs aangevraagd bij de RDW en een verklaring bij mij waarop staat dat ik beschik over praktijkervaring. Naast de categorieën zijn er een aantal regels die altijd gelden, dus in alle categorieën. Ik noem een paar voorbeelden. Je mag nooit hoger vliegen dan 120 meter. Je mag alleen bij daglicht vliegen, niet in de buurt van vliegvelden. U bent minimaal 16 jaar. U heeft een WA-verzekering die schade veroorzaakt met uw drone dekt. U heeft de drone altijd in het zicht, enzovoort. Wat ik absoluut een verbetering vind is dat de droneregels nu wel in alle EU-landen gelden en dus overal hetzelfde zijn. U hoeft zich niet meer in ieder geval in ieder land af te vragen en op te zoeken wat de geldende droneregels zijn. En voor mij is er trouwens nog een belangrijke regel en dat is: gebruik je gezond verstand. Hou ook rekening met privacy van mensen en zoek het gevaar niet op. Bereid uw vlucht ook goed voor en kijk altijd goed om u heen. Ik kan me goed voorstellen dat het u allemaal duizelt naar dit verhaal, maar u kunt het allemaal uitgebreid nalezen op de website dronewijzer.nl en voor de opleiding en examens kunt u kijken op dutchdroneacademy.com. De links ziet u in beeld staan en die vindt u ook in de beschrijving onder de video op YouTube. Hopelijk vond u deze video interessant en heeft u er iets aan gehad. Wat mij betreft heel veel succes met de examens en een veilige vlucht. Wilt u nou niets missen van ons kanaal? Abonneer dan op YouTube en schrijf u in voor de nieuwsbrief op www.campertv.eu. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende video. Tot ziens!